belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Sinds gisteren is er weer sprake van veel regenval op Curaçao. De meteorologische dienst heeft een weerwaarschuwing afgegeven en dat heeft allemaal te maken met de tropical wave die vandaag en morgen over Bonaire, Curaçao en Aruba trekt. De meteorologische dienst op Curaçao waarschuwt voor zware regenval die plaatselijk tot overstromingen kan leiden, onweer, zware windstoten en hoge golven aan de zuid- en westkust. Iedereen moet zich zo goed mogelijk voorbereiden op deze barre weeromstandigheden. Veel mensen hebben de afgelopen periode biljetten gekocht in verband met de miljoenentrekking bij de Landsloterij. Die stond voor vandaag gepland, maar is vanwege de weeromstandigheden uitgesteld. Dat heeft Landsloterij vanochtend bekendgemaakt. Vanwege het slechte weer hebben de verkopers de afgelopen dagen niet zoveel kunnen verkopen als ze zouden willen. En daarom is besloten om het uit te stellen tot een nadere datum. Minister van Financiën Javier Silvania houdt vandaag geen persconferentie over een veelbesproken rapport van Bering Point. Hij wilde erover spreken met medewerkers van SOAB die de pers zouden kunnen inlichten over het rapport. Maar die hebben geen medewerking aan de minister verleend en daarom gaat de persconferentie niet door. De minister wil nu wel zo snel mogelijk in het parlement over het rapport praten. Tussen de 3700 en 4000 huishoudens op Curaçao hebben officieel geen aansluiting aan het water. Dat zegt parlementariër Junior Carolina. Hij maakt zich ernstige zorgen daarover en wil dat er meer aandacht wordt besteed aan deze mensen die in zeer moeilijke omstandigheden leven. Fundación Gente y Medio Ambiente is onlangs begonnen met een rechtszaak tegen de overheid, omdat zij ook willen dat de overheid meer doet om mensen aan te sluiten die momenteel geen water hebben. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang off patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar meia hora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento como te comini abo. Het Openbaar Ministerie gaat in beroep tegen een uitspraak van de rechter om de zogenaamde COVID-boetes te verlagen van 1000 gulden naar 95 gulden. Het Openbaar Ministerie is het daar niet mee eens en wil dat er opnieuw naar gekeken wordt. Tijdens de COVID-periode hebben veel mensen een boete gekregen omdat ze zich niet aan de regels hielden. De rechter heeft dit drastisch verlengd en volgens het Openbaar Ministerie is dat niet terecht. De wijze waarop met 11 paarden is omgegaan op Curaçao is niet goed, dat zegt Stanley Ignacio, fotograaf van de Extra en grote dierenliefhebber. Hij maakt zich zorgen over het feit dat meer dan 24 uur 11 paarden uit Aruba op Curaçao in een trailer op de werf van de haven hebben gestaan zonder dat er iets mee werd gedaan. Dat is niet goed voor de paarden en de veterinaire dienst moet meer duidelijkheid geven om een situatie als deze in de toekomst te voorkomen, aldus Ignacio. In het hele Koninkrijk zijn de elektriciteitskosten hoog. Voor Bonaire, Sint-Eustatius en Saba stelt Nederland $15 miljoen beschikbaar om de elektriciteitskosten te drukken voor de bewoners en kleine bedrijven. Als Curaçao, Aruba en Sint Maarten ook een dergelijke maatregel wil invoeren, is dat een zaak van de overheden van die 3 eilanden. Dat heeft staatssecretaris Van Huffelen gezegd. Bonaire, Sint-Eustatius en Saba vallen rechtstreeks onder Nederland, Curaçao, Aruba en Sint Maarten niet. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.